crisis op de wereld. En op dit moment speelt er mondiaal heel veel. Dus er zijn oorlogsdreigingen, er zijn natuurlijk nog klimaatveranderingen, er zijn allerlei zaken die spelen, waardoor wij als ziekenhuis paraat moeten staan voor al deze soort calamiteiten. En we doen dat gelukkig niet alleen, we doen dat op het eiland met heel veel organisaties, zoals de crisisorganisatie, de CMO. Maar we doen dat ook binnen de eilanden via een groep en dat noemen we de crisisorganisatie, of eigenlijk HERP. En dat is de Healthcare Emergency Response Preparedness Group. En dat is een heel mond vol, maar eigenlijk is dat de ouderwetse crisisdienst van de eilanden samen met VWS, het ministerie van VWS uit Nederland. En eigenlijk moeten we dat ook samen doen. Want als er een calamiteit is bijvoorbeeld in Sint Maarten, dan kunnen ze dat niet zelf aan om op te lossen, dan gaan we elkaar helpen. En juist bijvoorbeeld in COVID-tijd is ook gebleken dat de grenzen om ons heen heel snel dicht kunnen gaan. En zo in het bezoek van vandaag hebben we weer met elkaar de draaiboeken doorgenomen. Wat doen we met elkaar nou in crisis? Hoe kan Nederland helpen? Hoe kunnen we elkaar helpen? Waar moeten we op letten? Wat ligt er klaar? Wat kan er goed gaan en niet goed gaan? En het is altijd goed om elkaar dan in de ogen te kijken. En waar zijn we met elkaar mee bezig en wat moeten we van elkaar weten? En met name natuurlijk, hoe verplaats je patiënten van het ene eiland naar het andere eiland? En hoe verplaats je dan eventueel ook nog personeel? En wat hebben wij hier op Aruba te bieden voor de andere eilanden? En wat kunnen andere eilanden ook ons bieden? Nederland speelt daar echt een cruciale rol in, omdat dat echt de levensader is voor heel veel mensen, middelen en medicijnen die wij vanuit Nederland moeten betrekken of in ieder geval betrekken. En ja, dat is heel goed om daar in ieder geval met elkaar over gedacht is dat Nederland vooral dat niet vergeet. Dat een eiland als Aruba, maar alle eilanden in de Nederlandse Caribiën op elkaar aangewezen en met Nederland samen een crisis moeten kunnen beteugelen. Dus ik vind dat heel goed dat we dat doen. Er waren mensen van VWS, er waren mensen van de Verenigde Naties, er waren mensen van de andere eilanden, mensen van ons eigen eiland, onze eigen artsen. En ja, ik denk dat we vandaag echt weer een hele mooie stap hebben gezet om elkaar gewoon goed in gedachten te houden. Wat doen we in het geval van de crisis? Hoe gaan we elkaar helpen? Hoe ver staan wij? En ik ben er echt wel van overtuigd dat wij als ziekenhuis met alles wat we de afgelopen jaren hebben gedaan in trainingen, dat we er echt ontzettend goed voor staan.